Hartstikke leuk, dus just naar je vlog van de Frieske Vlogger. Ik ga een envelop bij me, want ik heb namelijk een t-shirt op de bus doen. Je kunt dus t-shirts krijgen van de Frieske Vlogger via www.defrieskevlogger.nl. En wees snel, want er is eigenlijk alleen nog maar maatje L. Geweldig. Ja, daarom. Dus zouden wij Even kijken, lukt dit zo? Ontmoeten? Jawel. Oké, top. Dat jij wil een filmen dat je mij ontmoet? Ja, nou ja, zij ontmoet jou. Of jij ontmoet mij? Oh, jij ontmoet mij. Ja. Gaan we helemaal in scène, je wil helemaal in scène zetten dat je me ontmoet. Dat moet je niet van mij zeggen. Oh, de host. Hoe gaan we dat doen dan? Ik ben tegenwoordig ook een acteur, dus ik kan heel goed acteren. Ik kan echt super goed acteren. Ik speel namelijk in de film Stier. Ken je niet? Nou, binnenkort wel. Hij is ook nog niet uit, hij is nog niet in première. Maar ik wil je wel een hand geven, maar ik heb iets in mijn hand. Ik kan ook wel high five. Doe maar high five. High five? Jij doet een high five? Ja, dankjewel. Ja, Thomas, die geef ik hele volle t-shirts voor bij de live show die we dan hebben. Ik ga namelijk Emiel van de Hoenekap uitnodigen om komen te praten over zijn nieuwe film Stier. Live kerst mij chatten, er wordt hele volle merchandise voor het jongen. Dus tune in, Thomas te jongen, om jou en jongen. En dat wordt dan hartstikke leuk. Zo, nou het t-shirt is op de bus. Wout, dat komt naar die taart. Dan zit ik nou nog even terug de stad erin, want wat mij opvalt, er zijn de wereldstudenten in de stad. Ja, geweldig. Er zijn hele volle studenten in de stad nou, want ja, het schooljaar is weer begonnen. En doen al die nieuwe studenten die alweer in de kunde komen matten met deze stad en alweer opdrachten doen matten. En heb je er een beetje zin in? Nee. Aan de studie? Nee. Nee? Oh, wat dan? Ik heb net een tussenjaar gehad, dus ik ben helemaal in mijn ritme nu. Oké, je hebt even iets heel anders gedaan. Ja, gewoon gewerkt, zeg maar. En gechilled. Oké. Ja, dan moet je een keer wel een studie, hè? Ja, dat wordt nog wel wat. Ja? Ja, Dat is hartstikke leuk, toch? ik hoop het wel. Dus ik vond het wel leuk. Ik zou het liever studeren dan te werken eigenlijk, maar goed. Oh nee, ik heb het echt andersom. Ja? Ja. Want het studeren is toch een beetje relaxed, toch? Een beetje meer zitten, werken. Ligt eraan. Hè? Je moet Wat? zoveel doen. Ligt eraan. Ben je Stress, deadlines, Dat is leuk, toch? studiepunten. Ja, studiepunten. Nee, is geen leuk leven? Nou ja, je hebt er wel wat te doen. Hè? Je hebt wat te doen, iets nuttigs. gaat toch ook om je toekomst, toch? Of niet? Ja, zeker. Je wil later toch wel een beetje een goede baan hebben, denk ik, toch? Of niet? Ja, ik wil veel geld. Hè? Ik wil veel geld laten. Je wilt veel geld? Ja. Hoeveel? Waar richt je op? Mooie auto, Mooie auto? wat honden. Hè? 2 honden vind ik heel leuk. Even Honden zijn niet zo duur. vrijstaand huis. Nou, het verzorgen wel. Het eten en zo. En wat voor auto's zat je aan te denken dan? Ja, een Audi of zo. Oké. Ja. Of een Volvo vind ik ook wel mooi. Volvo, Ja. of allebei. Mag ook. 200, 2 auto's, alles gewoon. Ja, als je voor al het alles geld gewoon hebt, 2. kan het. Voor alles gewoon 2 huizen. Ja, nou, dat is niet verkeerd toch? Ja, nee, inderdaad. Maar wat kun je nou worden met de studie die je nu doet? Geen idee. Het is heel vaag en uitgebreid en je kan eigenlijk alle kanten een beetje op. Ja, alle opties zijn er open. Ja. Ja, dan kun je gewoon 2 studies gaan doen. 2 auto's, 2 studies, 2 honden. Ja, als je dat wil, kan het wel. Nou, heel veel zoek. Maar kom je trouwens vandaan uit de buurt? Of? Nee, uit Drachten. Oh, uit Drachten. Ja. Oké, wel Fries praten zeker? Nee, ik kan het verstaan, maar ik kan zelf niet praten. Nee? Nee. Oké. Maar kies je dat wij en dan in Jout? Nee, ik blijf gewoon thuis wonen. Je bent gewoon in Drachten wonen. Was je liever hier naar Leeuwarden gegaan? Nee. Ik vind het niet even, ja. Weet je. Leuk. Ja, om gewoon rond te lopen wel, maar om hier te wonen, dat hoeft niet per se. Drachten leuker? Ja. Hallo, waar zijn jullie mee bezig? Met de introweek van 2010. Introweek? Ja. Ja. Van de NL Stand-up. Heb je een beetje zin om naar school toe te gaan? Jawel. Jawel. Ja? Jawel. En is de introweek ook leuk? Ja, we zijn net begonnen. Een kwartiertje. Ja. Oh, ja, want ik zag gisteren ook allemaal als studenten. Ja, maar wij zijn een andere groep. Ah, oké. Jullie zijn vandaag net begonnen? Ja. En wat is nou de opdracht dan? Een loop. Moeten we naar de Waag? Sorry? Moeten we naar de Waag? Naar de Waag, daar is een opdracht? Ja. Ja. En wat is de eerste opdracht? Oh, dat weet zij. Jongens, ik pak hem er even bij, de wagen. Het is een rebus. Oh, een rebus. Ja. We moesten net even op de foto met dit paard voor extra punten. Dus dat hebben we ook gedaan. We zijn echt dedicated hier. Ja. En heb je een beetje zin om te gaan studeren? Ja. Ja? Helemaal klaar ervoor? Ja hoor, zeker, zeker. Want welke studie gaan jullie of jij doen? Wij gaan pedagogiek doen. Oh, pedagogiek. Ja.
Nou, dat is hartstikke leuk, denk ik. Ja. Ik weet geen idee. Oké, nou heel veel plezier en succes vandaag, hè? Ja, dankjewel. Ja, tot ziens. Hoi. Hallo, mag ik u vragen? Ja? Met welke opdracht zijn jullie op dit moment bezig? Hoe bedoel je? Wij zijn niet bezig, we zijn begeleiders. Oh, ik denk jullie zijn ook bezig met opdrachten. Ja, van mijn studie pedagogiek hebben we een studie startweek, maar niet. Ik ben gewoon aan het begeleiden met haar. Ja, wij zijn allemaal Of zijn we geen eerstejaars? Nee, ik ben derdejaars. En dat is gewoon een vriendin van me die helpt. Dat is slecht te kijken of zeker of niet. Zijn jullie veel ouder dan de eerstejaars of niet? Wat zei je? Zijn jullie veel ouder dan de eerstejaars Oh ja, het dan? zijn echt wel mensen van 17. Lopje is 22, ik ben 20, dus dat scheelt wel een beetje. Ja. Nou, prima. Veel succes met begeleiden, hè? Dank je. Oké, hoi. Hallo dames, jullie doen ook mee aan de introductie? Nee hoor. Nee? Oh. Jij bent op vakantie Take 2. geweest? Ik ben op vakantie geweest. Ik ben, Take 2. we gaan het proberen om het heel spontaan te laten verlopen, Ja. want het was niet aan het opnemen, maar het Nee. hoort er allemaal bij. In het leven gaan dingen nooit zoals je het verwacht. En ik had verwachtingen voor mijn reis. Daar is uiteindelijk helemaal niks van gekomen. Ik was een weekje in Berlijn met een vriend van mij. En daarna is hij terug naar huis gegaan en ik ben gewoon lekker doorgegaan. Ik ben in Berlijn een meid tegengekomen, we zijn vrienden geworden. Ben ik met haar mee geweest naar Keulen en toen heb ik daar al haar vrienden ontmoet. Een beetje Duits leren praten. En van daaruit ben ik naar Düsseldorf geweest. Toen heb ik daar ook wat mensen ontmoet die... En Maar gewoon, wat is dat voor soort vakantie? Je gaat gewoon maar ergens naartoe en dan kom je mensen tegen en dan... op de Bonnefoy. Ja, hè? Ja, gewoon in één keer besefte ik van ik moet geen plan hebben, ik moet er gewoon aan overgeven dat ik af en toe even alleen ben en dat ik niet weet wat er gaat gebeuren. En dan ben ik gewoon mezelf, ik ben heel open en dan trek ik ook de juiste mensen aan. Want heel veel mensen die vinden het niks, hè, om alleen op vakantie te gaan. Nou, dat vind ik dus eigenlijk moeilijk voor te stellen. Oh. Want het is zo'n nieuwe ervaring en dat je eigenlijk... Ik snap het echt ook weer wel, want je voelt je op een manier naakt. Je hebt niks om je heen wat je normaal gewend bent. Nee. Je bent echt in een compleet andere omgeving. En wat er dan overblijft, dat is een soort essentieel puntje van wat je zelf bent. En als je dat nog steeds kan laten zien aan andere mensen, wat je dan ontmoet, dat is echt wel belangrijk. Wat is jouw Instagram? Jasmijn.Jonas. Daar komt hij straks op? Ja. Dan kunnen we straks het resultaat zien. Oké. Waarvoor? Ja, ik heb een YouTube kanaal. Ja, zeker. Influencer. Ik ben influencer. Ik beïnvloed de mensen allemaal. Heb je nog iets leuks over wat ik beïnvloeden moet? Oh, zou ik even een verhaal vertellen? Ja, dat Wij doe komen maar. uit Groningen. Oh, En ik heb dus had gisteren mijn gratis OV opgehaald. En zij had een wat dag... heb je opgehaald? Mijn gratis OV. Oh, gratis, Een ja. student-OV. Ja. Dus zij had een kaartje voor NS gedaan, zodat we hierheen konden. Nou, wij zitten in de trein. Ik was maar vergeten in te loggen, in te checken. En we zaten dus in een Arriva-trein. Dus dat gaat helemaal niet voor NS. Nee. Dus nou ja, wij moesten eigenlijk boeten, maar ze gaf ons een kans om een kaartje te kopen. Dus zij koopt een kaartje voor Arriva, een dagkaartje voor 2 personen. Koop ze voor morgen. Ja, dat gaat lekker. Hè? Die zijn lekker bezig. Ja, maar wij moesten uit de trein, moesten door die poortjes natuurlijk. Ja. Maar ja, we hadden allebei niet echt iets Geen op zin. kaartje. Dus wij hadden snel dat NS-kaartje. Dus er zat nog 1 NS-poortje. Dus wij doen zo, wij met de tweede doorheen. Dan ging dan weer een alarm of zo af, dus wij maar gewoon rennen. Dus ja. Nou, spannend allemaal, zeg. Ja, De reis naar Friesland is toch wel spannend tegenwoordig, hè? toch wel moeilijk. Ja. Ja. En wat brengt jullie hier in Leeuwarden dan? Wat is er hier te beleven? Nou, weet ik eigenlijk niet. Nou, dat moeten we Gewoon nog even een dagje- uitvinden. Ja. Gewoon even een dagje kijken hier. Ja, ik zou eigenlijk alleen gaan. Alleen toen ging zij uiteindelijk wel mee. Oh. Shoppen een beetje. Kom je uit de stad Groningen dan? Ja, Rode. Oh, Rode. Rode, net iets onder. Ja, oké, ja. Nou, leuk, een dagje Leeuwarden. Ja. En Heb nu? je nog tips? Oh, ja, jeetje, gewoon een beetje rondlopen, ja, geen idee. Even kijken. Ja, het is hartstikke leuk hier, het is gewoon hartstikke leuk. We gaan naar het terrasje toe. Ja, Toch lekker weer, toch? Ja. Ja, perfect. Ja. Maar massa's in machines. Geweldig. Leuke journalist naar deze video. Was het nou extra mooi? Geweldig shirt, hè? Ga dan even naar www.defrieskevlogger.nl. Daar is het te bestellen. De maat meer op dit stuit
beperkt, maar we gaan binnenkort. Goeiedag. Maar binnenkort gaan we even wat nieuwe shirts bestellen. Waarschijnlijk even in een andere kleur. Ik denk zwarten. Dat vind ik zelfs wel wat mooier qua kleur. Ja, helaas is nog sunny een keer bestaan. Hartstikke mooie kleur, ja. Maar goed, en zwart is trouwens ook een kleur, hè. Maar goed, ja, voor een leuke video. Doe dan toe omheen. Was meer en abonneer je dan. En vergeet natuurlijk net Tongens te jongen. Een hele leuke livestream. Over de film Stier.